Hoe komt het toch? Nederland is en blijft een land van... Jij gaat mij niet vertellen wat ik moet doen. Dat hebben we nu ook weer met die tweedeling eigenlijk die er is in Nederland. Over vaccineren, ja of nee. Dat is dat ook. Dat heeft ook te maken met jij regering of jij kabinet. Jij gaat niet bepalen of ik me laat vaccineren, ja of nee. En jij gaat ook niet bepalen of ik dit of dat ga doen. En daar hebben we nu weer mee te maken. Want zaterdag, vrienden, ja, zaterdag is de dag. Zaterdag, dan is de dag van de anderhalve meter weg. Maar dan gaat ook in dat je een coronapas moet laten zien. In de horeca bijvoorbeeld. Nou, en daar begint het alweer, want dan is er weer opstand overal weer. Weer dat Nederlandse gevoel van, jij gaat mij niet vertellen wat ik moet doen. Dat is zo verschrikkelijk Nederlands, dat kan ik je niet vertellen. En dat gaat nu weer gebeuren, in de overtreffende trap. Wat heb je gehoord? De horeca zegt, maar ja, je kan maar wat. Met je coronapas en je QR-code en weet ik veel allemaal. Maar dat gaat me allemaal veel te veel tijd kosten. Trouwens, dat is enorme onzin. Want Jut en ik, we waren pas geleden in Italië. En als we ergens moesten eten, dan moesten we eventjes dat laten zien. Dat duurde ongeveer 4-5 seconden. En dan was het klaar en dan liepen we naar binnen. Punt. Dat was hem. Dat was het hele gedoe. Maar nee, zegt de Nederlandse horeca. Ja, maar dat gaan wij niet doen. Wij gaan helemaal niks politieagentje bij de deur spelen. Dus zoek het maar uit. Wij gaan niks controleren. Kijk, burgerlijke ongehoorzaamheid. Ook weer van, en jij gaat mij niet vertellen wat ik moet doen. Dat is het. En dan daarbij, daar nog eens een keer bovenop. Op die burgerlijke ongehoorzaamheid komen de burgemeesters van een aantal grote steden, met Amsterdam voorop, met Halsema, en die zeggen, maar goed, wij gaan helemaal niet handhaven. Oh, we gaan niet handhaven. Nee, wij doen helemaal niks. Zoek het uit met je coronapas. En waar slaat dat dan helemaal op? Dus dan ga je maatregelen afkondigen en dan zeggen de burgemeesters, oh, maar dat doen we helemaal niet. En wat verwacht je dan van de burgers dan? Dat die gaan doen. Dat die dan zeggen, oh, maar dan ga ik me daaraan houden. Dus dit is werkelijk de overtreffende van de overtreffende trap van, jij gaat mij niet vertellen wat ik moet doen.